op de schouder, hij draait zich om en stoept mij zo het glaas bier uit de hand. Pastoor Rick Blom kreeg de lachers al snel op de hand tijdens de carnavalsmis in de Sint-Jozefkerk. Eigenlijk is een goede mis met betrokkenheid van de verenigingen, muziek van de fanfare. Ja, en voor mij dan ook een beetje de rol om wat mee te geven over wat vastlovend is, wat het geluid betreft. En mij kennende heen door met wat humor probeer je tenminste wat luchtig neer te zetten. Wat vindt u Frans? Heel lieve jong. Ik ben vastlovend opgegroeid, dus voor kinderen van altijd gevierd. Dus ik ben altijd wel blijven vieren. En ook als pastoor, als priester, ook dat blijven doen. Dus ik had er heel veel mee. Een feest wat met verbinding te maken tussen mensen. Dat is de kern toch van vastlovend. Alles wat er omheen gebeurt is mooi, maar het gaat er om die binding met mensen. Rick is gewoon een en al ook carnaval. En hij laat ook de carnaval toe in de kerk. En volgens mij kun je dat niet in alle parochies zeggen. Het hoort er echt bij. En pastoor doet er alles aan, dus ik vind het helemaal perfect hoe hij het doet. Komt u vaker in de kerk? Nou, eerlijk gezegd de laatste tijd niet meer zo. Maar we hebben een oproep gekregen van meneer pastoor dat de kerk vol wil worden voor de carnavalsmis. De kerk zit niet meer zo vol voor deze dag. Het is ook een manier om de kerk bij de mensen te brengen. En dat probeer ik door naar de mensen toe te gaan, mij te vieren. Dat ik me betrokken voel bij het deur bij de mensen. En dan misschien dat er wat truc komt. Maar goed, dat probeert op die manier in ieder geval wat vorm te geven. De ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uiteraard Maria.